Intro, en het was Vlaams en we weer bij hun stuk, of een entree. Hallo gasten, we zijn er weer met een splinternieuwe vlog en jawel, nog een keer in de snowboardbroek. We houden er nog wel snowboarden en Poes gaat mee, waar is ze dan? Kijk, 6 erop hè. Ja, we houden er nog wel snowboarden, maar ik kijk nou het nog kan. Hey Poesje! Hey! Ja, we staan op de kleine piste voor te starten. Nee, kijk ze, hupla. En ik ken ook dat langs voor mij. Maar ja, het is veel te lang geleden en we gaan zeker volgen. Kijk, Poes is zo'n gymnastiek aan het doen. Nu gaat het nog goed, maar vlieg ik er eens wel 7 kinderen omver geramd. Hallo, ga ze heen. Gaat het lukken? Oh. Ga je het alleen kunnen of moet ik je helpen? Ik moet niet zo gauw. Ja, maar. Je moet wel recht staan, hè? Kijk hoeveel sneeuw dat ik al geschept heb. Ja, amai zeg. Oh. Ga je het kunnen nu? Dat weet ik niet. Go Poes! Goed door de knieën en met je schouders sturen, hè? Kom Poes, kom aan! Dat gaat sowieso mislopen. Hey! En sturen! Niet tegen de kegels, hè? Oh! Oh. Nog een keer. Hey, nog een keer. We zitten hier bij de pingwingetje. Oh. Dat was ver een botsing in mijn vrouw. Ja, gewoon er nog een keer voor hier. Hallo. Hup, die komt er naar achter. Schoon hé. Maar dat gaat echt best niet op. Nog een keer opnieuw. Kom aan Poes, kom aan. Je kunt dat hé. Ja. Gooi naar de camera. En recht het zitblok. Oeh, dat scheelde niet. Oh. Dat gaat ook komen, hè? Bij jou hier. Lekker achter, hè. Ik ben net best wel lang. Niet onwennig worden, de Poes kreeg de camera, dus kan rare dingen gebeuren. Zo. Tegenwoordig. Poes gaat een keer terug te filmen, maar ja, het is lang geleden, wij staan deze. Shotje. Voilà. Zo. Doei! Speciaal voor Arne. Oh no! Kusje. Ja, gerepareerd. We kunnen nog een keer proberen.
MC Live. Ik heb nooit in mijn leven voor jou. Mijn poes is een strak plan, voordat hierachter ik het te proberen, ga ik er bij aan doen. En nu is dit, moet er zeer af. Joe! Voilà zeg, dus poes heeft rustig 3 uur bezig is met de nagels te schelden. En kijk nu hoeveel hij er nog over. Niet te veel heet het me. De din is eraf, de din is eraf, de din en de din mee. En al de rest. Oh, nu ga je me niet ooit zien, maar ik zit in de kamerette, want buiten is het water heen en kijk eens dat. Ja, dus doordat het water heen is, moet ik het nu allemaal kleden en er al in letten. Maar dat al oké, gasten, ja. Kom zoetje. Wat nog? Ja, ja, het. Nee. Wat echt wel? Ah, voilà, zeg. We zijn weer in de hand. Mini, E30, poes. Heb de stellingen. Dat wil zeggen dat ze al moeten beginnen met werken. Nee, hallo, begin maar aan de lampen, de die moet nog vernieuwd worden. Doe maar eens. Oh jee. Nee. Allee, Stefan, bedankt voor het kijken naar het filmpje alweer. We gaan proberen van nog een keer meer te gaan snowboarden. En ja, het zal tot de laatste keer zijn, hè. Salut! Oh. Wat zeggen we dan? Jabbe dabbe doe. Mondjes toe. Oh.